Hoe schattig is dit? Wow. Ja. Jullie weten dat ik altijd heel eerlijk ben in de vlogs van Teske. Huidskleurpotloden. Oh, Ziggy. Nee, nee, nee. Oh my god, jongens, ik heb niks gevlogd vandaag en dat heeft een reden, want Mert is ergens mee bezig geweest. Hij was op een speciale missie. En dat was ons huis omtoveren. Tot een bioscoop. Oh my god. Nee, wat heb je gedaan? Filmavondje. Niks is casual met deze man. Een popcornmachine. Hier gaan we vanavond film kijken. Mama. Ja, schatje. Een lekker appeltje. Zo, heb jij 2 appels? Daar ben je wel heel trots op, hè? Heb je die uit de mand gegist? Ja! Ja, heb je die gepakt? Deze jongen en zijn appels is echt liefde. Mijn haar is vet. Dus we dragen vandaag een... Wat? De woonkamer is weer zo goed als normaal. We hebben de bioscoopstoelen nog staan. Die gaan vandaag terug. Hey. Ja, vuur! Mooi, hè? Wauw! Nou, er zijn nog een paar dingen die we even moeten verplaatsen, maar... Alles is weer terug. We hebben vanmorgen alles weer verbouwd. Mama. Maar we hebben dus wel gisteren echt een film gekeken. In onze thuisbioscoop. Dus dat was wel echt leuk. Mijn haar is ook zo statisch. Het gaat alle kanten op. Zo, deze van Reclaim Vintage. Is echt een van mijn lievelingsmerken. Dit was mijn Black Friday buy. Die was mooi in de uitverkoop. Maar ik ging eigenlijk zitten omdat ik een pakket binnen had gekregen. Van een hele leuke webshop. De webshop heet Jut en Jullie. En ze hadden gevraagd of ze mij wat mochten opsturen van hun duurzame keukenproducten eigenlijk. Dus het zijn van die hoesjes voor over bijvoorbeeld een bak met eten of wat dan ook. Iets wat je vers wil houden. Maar ook herbruikbare boterhamzakjes. En daar heb ik al eentje van. Die gebruik ik met heel veel plezier. Oh, ze hebben alles ingepakt. Hé, hey, hier staat Zeki op. Ik denk dat dit voor jou is, Zeki. Wat? Bes? Oké, het is zoveel. Ik weet niet wat ze er allemaal bij heeft gedaan, maar ik ga gewoon dingen openmaken. Ah, dit zijn de herbruikbare boterhamzakjes. Hele leuke printjes ook. Deze zijn dus gevoerd met een kunststofachtige stof. Waardoor je dus heel goed de binnenkant kan schoonmaken. Meestal keer ik ze gewoon binnenstebuiten, spoel ik het even af en laat ik het weer drogen. Het werkt echt super handig. Hier zag ik al een kleine reusable bowl koffer. Dit zijn dus kleintjes voor bijvoorbeeld op een blikje of zo. Oh, nog meer! Ah, met bloemen en dino's. Deze gaat Zeki denk ik heel mooi vinden. 3 grotere, met ook weer allemaal leuke printjes. Dat is dan meer voor op een kom of een... grote schaal of zo. Mooie washi tape. Hiervan weet ik wat het is. Dit is ook iets heel leuks. Dit is dus als een mes, maar dan natuurlijk een veilig mes voor peuters. Dat ze zelf bijvoorbeeld hun fruit of zo, als het zacht fruit is, kunnen snijden. Wat ik heel leuk vind, want ik laat hem nu al wel eens helpen in de keuken. En dan dit nog. Oh, Zeki. Je hebt potloden gekregen. Dit zijn huidskleurpotloden. Maar dan niet alleen maar de ene kleur huidskleur die wij kennen hier in het Westen. Wat altijd een soort van beige roze is. Zie je op zoveel plekken in make-up. Bij panties. Maar ook gewoon dus bij kleurpotloden. En dit is dus een setje met allerlei soorten huidskleuren. Dus niet alleen maar wit. Het zijn er echt een heleboel. En het zijn er nog meer, maar Zeki heeft er al een paar in beslag genomen. Dit is zo leuk. Ik had deze al op het oog. Natuurlijk tekent hij nu nog niet echt... poppetjes. Maar zodra hij dat wel gaat doen, is dit echt super goed. Ik denk dat dit ook gewoon een hartstikke goede manier is om spelenderwijs te laten zien van oké, als je een mens tekent, kan die allerlei kleuren hebben. Net zoals dat ik het belangrijk vind dat er in boekjes die wij hebben ook personages van kleur zijn en niet alleen maar witte kindjes in de boeken bijvoorbeeld. Allemaal zulke leuke dingen. Ik zal de webshop in de beschrijving zetten. Hey guys, we zijn nu onderweg naar Roermond. We gaan even langs de designer outlet. We hebben het nog niet uitgesproken naar elkaar, maar waarschijnlijk hebben we ook allebei in ons hoofd dat we dan bij Bagamama gaan eten. Dus dat gaan we waarschijnlijk doen. Ja, en we gaan even lekker een beetje rondkijken, misschien een beetje shoppen. En ja, we nemen jullie wel even mee. Welkom bij de vlog. Gaan we nu naar mijn
favoriete winkel, namelijk Gucci. Waar ik nog nooit iets heb gekocht. Maar alleen maar altijd kijk naar alle mooie dingen die heel duur zijn. Maar op een dag. En vooral de kinderdingen die ze hier hebben zijn echt fantastisch. We gaan kijken. Kijk, dit is de kinderafdeling. Dit is echt een droom voor mij. Ik vind dit zo mooi allemaal. Echt prachtig. En dit, het is wel vooral voor meisjes heel leuk. Oh, maar deze, oh mijn god. Oh jongens. Er zit zelfs een vogel op. Hoe schattig is dit? Deze jas ook. Het is trouwens niet alleen de kinderafdeling hoor. Ik ga bij de vrouwenafdeling ook echt helemaal goed op alles. Alles is gewoon zo verfijnd. Gucci heeft iets, een bepaald iets waar ik echt helemaal wild van word. Maar ja, wie weet. Op een dag denk ik van oké, ik heb hiervoor gespaard. En dan ga ik het doen. Oh. Dit is toch wel het andere merk waar ik helemaal verliefd op ben met kinderkleren. Ralph Lauren. Kersttrui, peplum jurkje-achtig ding. Zo lief. Dit sweater jurkje ook. Nou. Ik heb echt mijn hele leven vrijwel niks met designerkleren gehad. Maar de afgelopen jaren begin ik het toch wel meer te waarderen. Ook al koop ik dus bijna nooit iets, maar ik vind het gewoon heel leuk om te kijken. Gewoon kijken. En dit is Mert's favoriete merk. Breitling. Alles van Breitling, mutsen, boodschappentassen, alles. Alles. Dit zijn horloges. Kosten ongeveer, wat is het? 40k per stuk. Nee, 4. 4k? Ja, deze zijn 4. Oh ja, nou, dat valt dan toch best mee. €800. Dus als je nog een horloge nodig hebt. Ja, hier liggen ze gewoon nog. Hé, maar ik dacht dat deze, deze is bijvoorbeeld 12. Ik dacht dat die veel duurder waren, joh. Maar misschien omdat we in de outlet zijn. Je hebt ook duurdere varianten, natuurlijk. Ja, en nu gaan we eten. Bij ons favoriet, bij Wagamama. Wagavader. Sorry voor de grap van net. Hij had beter gekund. Ik zei Wagavader. Maar Tesca zei terecht, je had eigenlijk Wagapapa moeten zeggen. Dus bij deze mijn excuses aan iedereen die kijkt. Jullie weten dat ik altijd heel eerlijk ben in de vlogs van Tesca. Dus bij deze wil ik ook mijn excuses aanbieden. Wagapapa. Zo leuk. Ze gaat er meteen een bakje kleurpotloden mee. Nou, hij is helemaal gelukkig hoor. Als we hier zijn is altijd vaste prik. Vegan donuts bij Dunkin' Donuts. Ja. Nou, en we gaan weer naar huis. Niks gekocht behalve donuts. Aha, dat betekent, dat is niet niks toch? Nee, dat is niet niks. Er zijn ook nog een special kerstdonuts. Wow. Wat is dit? Oh. Ja, deze is perfect. Ja, toch? Deze is goed. Wat is dat? Oh, hoe is dit? Zullen we eens openmaken? Ja. Ja. Wow, Ziki, wat ga je doen? Maken. Kijk wat hij aan het doen is. Hij is gewoon gaan zitten op zijn stoeltje. Wat ben je aan het doen? Maken. Wat ga je maken? Ga je je tafel maken? Doe maar even de schroefjes vastzetten. Goed zo. Hij is echt kei blij. Het is zaterdag, het is de dag voor kerst, maar we hebben vanmorgen alvast de cadeautjes uitgepakt zoals je kon zien. Ik dacht eerst van ja, het moet traditioneel kerstavond, maar toen dacht ik, kan het toch niet maken om Zeki al die cadeautjes te gaan geven en dan te zeggen, oké, je moet naar bed. Ik dacht, het is veel leuker als hij er gewoon dan de rest van de dag mee kan spelen en morgen wordt ook weer een spannende dag, want we zien veel familie morgen. Ik wil de spannende, exciting stuff een beetje
verdelen over de dagen. Dus we hebben het nu alvast uitgepakt. En de klapper was wel echt de boor. Dit is echt het beste ooit. Nadat hij deze had uitgepakt, hoefde hij eigenlijk niks anders meer. Nu is het even stil in huis. Zeker slaapt. Maar het is even de deur uit. En dat is het ideale moment voor mij om eventjes te beginnen met het eten maken voor kerst. Bij ons is het zo dat eigenlijk altijd iedereen iets maakt. Dus mijn broer verzorgt iets, mijn zussen verzorgen iets. Wij vieren kerst heel vaak met ons gezin en alle aanhang. Maar ook met de schoonouders van mijn broer. Dus het is best een volle bak. 10 mensen plus 2 kinderen. Ik maak een paar verschillende bladerdeeg bites. Kleintjes. Echt bites. Dus meer een beetje borrelachtige dingen. Ik ga 5 verschillende maken, maar dus echt kleintjes. Ik ga maken een soort empanadas met gehakt. Alles is vegan. Kip saté broodjes. Ik ga pesto twists maken. Dus van die stengeltjes. Ik ga een soort van samosas maken, maar dan niet met filo deeg, ook met bladerdeeg. En pizza broodjes met gekarameliseerde ui, vegan kaas. Ik heb er zelf al heel veel zin in. Ik ga alles nog niet bakken vandaag, maar ik ga wel de vullingen maken. Zodat ik die klaar heb, morgen gewoon in het deeg kan rollen. Hup, in de oven, afbakken, klaar. Dan is het morgen heel vers, maar dan hoef ik wat minder werk te doen op de dag zelf. Alles wat ik hier ga doen is niet naar een recept, maar uit de losse pols. Door de tijdsdruk vind ik het ook niet handig om alles nu af te gaan meten om voor jullie een recept te maken. Maar als je hier iets tussen ziet waarvan je denkt van, oh, hier zou ik echt heel graag een recept van willen. Dan ga ik ze gewoon nog een keertje maken, zodat ik met jullie het recept kan delen. Dus laat maar weten als jullie dat willen. Oké, ik heb niks gefilmd van het maakproces, want het werd een beetje chaotisch. Maar ik heb de vullingen klaar. Dit is dus een beetje Mexicaanse-achtige gehaktvulling. Dit is kipsaté-vulling. Dit is de samosa-vulling. Dan heb ik hier een romig tomatensausje met zontocht tomaat en... oh, Ziggy! Nee. Eerste potlood op de muur. Nou, de tomatensaus dus met zongedroogde tomaat, knoflook, Italiaanse kruiden en gekarameliseerde ui. Die ik eventjes heb laten uitlekken op keukenpapier. Dag mensen, het is vandaag 27 december. We zijn de kerstdagen voorbij en ik moet zeggen, ik heb er heel erg van genoten. Ik heb vrijwel niks gefilmd, behalve hoe mijn hapjes eruit zagen toen de helft al was opgegeten. Ik had me niet van tevoren voorgenomen om wel of niet te filmen. Ik dacht, kijk gewoon wat het moment me brengt. En het moment bracht me heel veel genieten en niet aan de camera denken. Ja, het waren echt hele fijne kerstdagen en... ik vond het ook wel een groot contrast tegenover vorig jaar. Vorig jaar was mijn vader net 1,5 maand dood. En denk ik wel dat we daar met een heel ander gevoel zaten. Ik vond ons toen ook heel timide. En nu vond ik ons weer ouderwets uitgelaten. We hebben zo'n spel gedaan. Hitster heet het. En dan moet je dus steeds liedjes luisteren. En dan de titel en de artiest raden. Maar dus ook het jaar. En dan moet je op een gegeven moment een tijdlijn gaan maken van waar welk liedje hoort. Dat was echt heel leuk. En daar waren een paar van ons heel fanatiek bij. En ik denk dat we ook wel best wat momenten hadden dat we moesten denken aan mijn vader. Maar dat overschaduwde niet hoe gezellig het was. Dus dat was fijn. En gisteren hebben we frietjes gegeten met mijn moeder en Mert's moeder. Dus dat was dan de tweede kerstdag. En ik heb besloten dat ik de eerste 2 weken van januari vrij ga nemen. Normaal is dat natuurlijk in de kerstvakantie, kerstperiode, dat mensen vrij nemen. Maar ik dacht, laat ik het in januari doen. 2 weken waarin ik echt eventjes niet ga editen, niet ga uploaden, waarschijnlijk niet te veel met mijn mail bezig ga zijn. Ik denk dat ik wel veel ga filmen, want dat heeft een reden. Ik heb namelijk erg veel plannen om hier in huis dingen op te ruimen, te ordenen, weer een beetje te ontspullen, want we verdrinken in spullen. Doordat mijn werk zo flexibel is en ik tegenwoordig ook nog maar parttime werk, neem ik eigenlijk nooit echt vrij. En dat hoeft dus ook niet altijd, omdat ik de luxe heb om ook leuke dingen te doen tussendoor. Zelfs de luxe heb om die leuke dingen iets te laten zijn voor mijn werk, omdat ik daar dan bijvoorbeeld weer content van kan maken. Maar het leek me toch wel eens goed om eventjes 2 weken wat meer uit te staan. Dus ook proberen mijn gedachten eventjes niet de hele tijd over werk te laten gaan. Want ook al ben ik met Zeki, ben ik alsnog altijd ideeën aan het opschrijven en aan het brainstormen over dingen. En dacht, misschien is het wel goed om dat
eventjes niet te doen. Even kijken hoe dat me bevalt. En misschien bevalt het me wel helemaal niet goed, want ik vind het ook heel leuk om te werken. Dus ik denk de eerste 2 weken van januari dat er geen video's online komen. Maar ik blijf waarschijnlijk wel filmen, zodat er later wel weer video's online komen. Want ik moet zeggen, dit tempo van uploaden een paar keer per week, ik weet niet of ik dat vol ga houden, maar het is me wel heel goed bevallen. En ik merk ook wel dat als ik me zoiets eenmaal voorneem en ik heb die motivatie... Ach, ik word echt al 1000 keer gebeld door hetzelfde spamnummer. Oprotten. Blokkeren. Bye. Als ik echt in een flow zit, dan bedenk ik ook elke keer dingen om te filmen. En dat bevalt me wel. Volgens mij jullie ook, want ik heb zoveel leuke comments gekregen. Ik vind jullie zo lief met al jullie lieve berichten altijd. Maar goed, oké. Wat wilde ik zeggen? Ik denk dat ik hier de vlog ga afsluiten, deze vlog. Er komt er waarschijnlijk dus nog een vlog van de laatste week van december. En dan is het eventjes radiostilte, maar niet helemaal. Want waarschijnlijk ben ik gewoon nog lekker op Instagram aan het posten en zo. Dankjewel voor het kijken. Ik hoop dat jullie een heerlijke kerst hebben gehad. Ik hoop dat als kerst een minder leuke feestdag voor je is, door welke reden dan ook, je problemen hebt met je familie, er net iemand overleden is, je liefdesverdriet hebt, je ongemakkelijk voelt bij familieleden of bij überhaupt mensen zien, dan hoop ik dat deze dagen en oud en nieuw en zo niet te zwaar voor je zijn en dat je er ook wat rust in kan vinden. En als ik jullie niet meer spreek voordat het 2023 is, want het kan zijn dat die laatste vlog van december dan in het nieuwe jaar online komt, maak er wat moois van. Leg niet te veel druk op jezelf, het is maar een nieuw jaar, er verandert in principe helemaal niks bijzonders, maar heb gewoon een mooie tijd met vrienden of familie. Dat gaan we ook doen hier. Liefs en tot snel. Bye.